Dat de finale van het LVK naar Venray komt is al langer bekend. Maar afgelopen dinsdag werd het programma gelanceerd. Tevens werd de finale locatie bekendgemaakt. We weten waar het is. Toen was het nog de vraag of het in de evenementenhal kon, ja of niet. Maar nu gaan we naar het buitenterrein bij Hoeksbouw. En de Franklinstraat op de Blakt. Ik weet niet, richting Oelderen, Oostrum, Venray, daar een beetje in die buurt. En dan gaan we een heel mooi paviljoen neerzetten waar wij dadelijk het feest gaan houden. Het wordt een tweedagsfeestje. Wat gaat er gebeuren? Ja, natuurlijk op vrijdagavond het LVK. Wie er komt, dat weten we niet. 20 finalisten. Met een programma daarvoor en daarna met name lokaal ingevuld. Want we hebben zoveel lokale mensen die dat gewoon kunnen. Op zaterdag, heel bijzonder denk ik, zaterdagmiddag een familie LVK familiefeest. Waarin wij zeg maar al die LVK-gangers uit met name uit Venray, dat we die ook laten optreden voor kinderen. En zaterdagavond natuurlijk. Zaterdagavond hebben we het Foutenfeestje. Ja, het woord fout zegt het al. Dat zijn allemaal artiesten waar de ene wel wat met het en de andere niet. Lex Uiting en band, ja, liet me gewoon fantastisch. En daarna hebben we de Venga Boys, Snollebolletjes en Marten Hoogkamer van Zwemmen in een Bitter Lemon of zoiets. De organisatie van het LVK is in handen van de Vorstenraad. We gaan ervoor, hè? 15 verenigingen en heel veel enthousiaste vrijwilligers. Dat is nou de grote lijnen staan, hè? Dat werd ik net al uitgeleerd. De grote lijnen worden nu door een man of 8, 9 door een commissie in elkaar gedraaid. En straks wordt van alle clubjes, van alle verenigingen, van SMAC tot IJsstein, wordt verwacht dat ze enthousiaste mensen gaan leveren. En die staan nu al te popelen, dat weet ik zeker. De Vorstenraad bestaat al zo lang, hè, en af en toe is er een oneenigheidje en dat wordt dan altijd met humor opgelost, hè, in de zaal met 700 man. Hè. En wordt er overal weer met modder gegooid en daags nog wat goed gemaakt. En dan kunnen we weer ja tegen. En dat, met het feest, ik zei net bij Allianz, dat vroegen ze ook, hoe kan dat? Want het is eigenlijk heel simpel. Hè? Elke vereniging krijgt om de zoveel tijd de kans om het Vorstenraadsbal te organiseren. Hè? En dat praat over vind ik al een mooi groot feest van 600, 700 man in een tent of in een loods, net wat. En elk jaar is er de vraag of de vereniging het organiseert of dat het kan. En elk jaar gaat het veel meer beter als wat we dachten. Hè? Dus, en nou gaan al deze clubjes die al een paar keer het Vorstenraadsbal hebben georganiseerd, gaan nou een nog groter feestje samen organiseren. Dus dat kan alleen maar goed gaan. Vorig jaar gooide corona route de deed, hè? Hoe kijk je daar nu tegenaan? Want ja, corona is nog steeds niet uit ons leven. Ja, dat is natuurlijk zo. En eigenlijk zeg ik altijd, het enigste wat ons kan belemmeren of tegenhouden om het deur te laten gaan, dat is corona. Alleen, daar heb je geen invloed op. Dus kan ik moet er ook niet op geen energie in steken. Wij gaan gewoon ervan uit dat het deur gaat. En we hebben natuurlijk wel eens maatregelen genomen dat op het moment dat het niet deur kan gaan, dat ons risico's, dat we dan ook allemaal gewoon goed kunnen handelen, dat we er goede afspraken over hebben. Maar wij gaan er gewoon ver. Ja, maar er is dus wel een plan B. Plan B is dus dat het niet deur gaat. En daar hebben we zo geregeld dat als dat zo is, dat het niet zo is dat we dan heel veel kosten hebben. Want dat is het risico. En daar hebben we goede contacten met partners die ons daarbij helpen. Dus dat is het enigste risico, dat het niet deur gaat en dat alle energie die we erin gestoken hebben, dat die eigenlijk weg is. En jullie hebben een welkome hoofdsponsor. Ja, Otto gaat ons sponsoren. Frank van Gool heeft gezegd van wij willen toch iets terug doen voor de Venraydse gemeenschap. In de Venraydsbedrijf, die ook gewoon echt gevestigd is. En daar zijn we heel blij mee, want daarmee kregen we wel al gewoon echt een goede basis, gewoon onder de hele exploitatie staan. En nogmaals, daar zijn we heel blij met Otto.